Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal in een drok Peerske-weekend. Arne Vreed stierde nog de uitwedstrijd in Volendam op het programma die het mij 3-0 woen waard. En op manje is alweer de volgende wedstrijd, thuis in Excelsior. Een vraagteken in de opstelling van Cambuur. Hoe komt het met de keeper Sonny Stevens? Want op het moment dat de laatste training begint, stiert hij net op het veld. Even later komt Sonny Stevens uiteindelijk vol het veld op. Maar na een minuut als 15 gaat hij ook weer naar binnen. Kinderkeeper van Cambuur meidwant in Excelsior. Ik ga alleen spelen als ik me echt goed voel. En dat gaan we morgen nog testen. En als dat niet zo is, dan speel ik niet. En als het wel zo is, dan speel ik morgen gewoon. Heel simpel. Ja, met de botsing vrijdag heb ik nog wat last overgehouden. En ging vandaag eventjes testen hoe het ging. Dus daarom ben ik maar heel even op het veld geweest. Ja, het waren 3 ballen schieten en 3 keer naar de grond en dat was het. Hoe voelt het? Ja, het voelt wel oké. Het doet nog wel pijn. Maar ik denk dat het morgen wel goed gaat komen. Het was een vervelende botsing vrijdag, hè? Op een gegeven moment in de tweede helft. Wat gebeurde daar precies? Ja, ik weet het ook niet meer precies. Ik had het idee, hij stond sowieso op mijn enkel. En wat er toen is gebeurd, ik voelde veel pijn. Dus ik weet niet of hij nog is dubbel geklapt. Of dat voelde ik toen op het moment niet. Dus ik weet niet precies wat er is gebeurd. Ja, alleen dat hij op mijn enkel stond. En dat deed wel behoorlijk wat pijn. En dat is ook waar je nu nog wat last van hebt? Ja, het is nog wat gezwollen, wat dik, wat vocht. Maar verder voelt het wel oké. Er staan ook een aantal spelers op het veld die het waarom komen van een blessure. Bij Ian is dat toch wel een beetje speciaal, want Robin Moulin, een aantal weken die hij hier van het veld had, het liep een zwieren blessure. Het liep misschien wel een breuk in de voet. Gelukkig voelt het daar en hij staat alweer op het veld. Ja, mooi. Robin en Mitchell en Jamie. Die jongens ben ik al weer bezig. En die Jerk bij die ploeg, die mat er ik bij wezen, die laatste weken. Ja, daar ben ik heel blij mee. Peter van der Vlag gaat de goede kant op. Sander van der Heijden gaat gelukkig vrij goed. Naar omstandigheden. Dus het ziet er al goed uit. Maar de laatste training voor de wedstrijd in Excelsior, hier vol wat vertraging. Gewoon wij traint Cambuur altijd om 11:11. Maar om kwartier voor 11 stiet er nog geen op het veld. Hoe kan dat? Ja, die rat jongens, ik miste Kelvin McIntosh. Hè? Ja, dus daar kwam de telefoon. Trainer, neem even je telefoon op. Hier die rat jongens Kelvin opsluiten. Hè? Ja, die hien ze opsluiten, maar die had ik weg van. Dus toen hebben we wat laten trainen. Ja, maar dat is kleedkamerhumor. Dat is dat mooiste wat er is, man. Machtig. Het zit wel goed, maar de sfeer in de selectie van Cambuur en in de warming-up toch blikken dat Sonny Stevens fit genoeg is om te spelen. De keeper dus gewoon in de goal. Verder speelt Cambuur met dezelfde spelers als de wedstrijd tegen FC Volendam. Excelsior is de nummer 10 van de eerste divisie. Een ploeg die iets moeizame resultaten helpt. Maar het komt goed uit de startblok niet Ljouwert. Want dit is Sierbe Horemans. De voorzet is perfect op Joël Swarts. En Excelsior komt na 6 minuten al op een 1-0 voorsprong. Dit is een scenario dat Cambuur in het VAR voor zelfs net vaart tekenen hier. Het is geen boetenspul, zeggen we van Swarts. Doken Smit kennen net meer bij. En dan is het voor de onvaller een kort keusje om de 1-0 binnen te scoren. Er wordt een reactie vregen van Cambuur naar die betierde chintreffer. En die reactie die komt er. Via Giacinho Antonia had je de bal. Liek het hem dan te 4 voor hem uit te spelen. Excelsior griep net in. Antonia zet de combinatie op met Robert Muren. Krijgt hem waarom. En dit is een heel mooi doelpunt, Jer. Een prachtig doelpunt van Antonia. Die naar de assist van Muren. De keeper Konslees lid. 1-1 al na 30 minuten. En zo begint de wedstrijd mooi. Cambuur krijgt een heel soort vrijheid om door de Rotterdamse defensie heen te komen. En daar profiteert Antonia daarvan. Hij is weer waarom naar de interlands bij Curaçao. En liet hem zelfs zien, maar een doelpunt. Hetzelfde waar als op Curaçao is het in Ljouwert beslist net. De zinners kient nou, maar kort is het wol.
Roen het Vriespunt als Excelsior er weer uitkomt door de linkerkant. Voorzet komt bij Reuven Niemeyer. Dit hier de 2 hier matten voor Excelsior. Maar Sonny Stevens, hij stiert op zijn post. Wat een geweldige redding van de keeper van Cambuur. De tweede helft dan. Maar Zwarts. Nee, Omarsson. Omarsson, helpt uit. Oh, wat een mooi doelpunt is dit. En wat een tjinvallen van Cambuur. Weer een betierde goal. Likas in de eerste helft. Maar wat krijgt Omarsson hier een hoop ruimte om uit te hellen. Bangura dekt op 2 meter. En dat ook in de Ierslandse spits van Excelsior vrij makkelijk de bal in zitten. Hij docht dat wel mooi trouwens, hè? In de Boppenhoek. Op een te bek zetten dus van Cambuur dat no shell had, dat het mentaal sterk is, dat het hem oer tjinvallers hinnen zetten kan. Dit is Hoedemakers, het paas op Muren. Nou, dan is dit het 2-2. Nee, dat is het net. De Lotte stiert de liekmakker in het paad. Robert Muren, hij wie hier dichtbij zijn 29e doelpunt van Cambuur. Nog altijd de 2-1 te staan. Als Robert Muren in balbezit komt, speelt het naar Nick Dodeman, die het invallen is in de tweede helft. Dodeman, de man die het bij Volendam bekend stier om zijn assists, dat doet hij hier ook. Want daar stiert Robert Muren. Hij mast een behoorlijke sprintmaatje vanuit de sidlijnen, maar hij stiert er, werd er steermat. Robert Muren, hier jouwt er de paas. Let op, hij stiert haast op de middenlijnen. En dan zet er een sprint in. Dan gaat hij naar de zegtje en dan stiert hij vrij. Dat wordt Sjoen terug Dodeman. En dan kopt Muren de liekmakkertje in de touwen. Het is zijn 29e in het eerst van Cambuur dit seizoen. Met de 2-2 krijgt Cambuur een boost. Gine de Leeuwters op ziek naar de vastsprong. Bangura dribbelt het zegje metergebied in. Spelen naar Orad Mangoen. Het schot. Oh, die flint er Samarin. Wat een blunder van de keeper. Een blunder van Maarten de Fokkert. En Orad Mangoen viert het feestje met de selectie van Cambuur. En zo komen de Leeuwters 20 minuten voor de eind voor het eerst in de wedstrijd op voorsprong. Met dan kon die knal van Orad Mangoen. Daarmee is het beslikken en zal Cambuur de wedstrijd winnen. Want spannend wordt het eigenlijk net meer. Maar omdat Cambuur een strafschop krijgt. Waarom eigenlijk? Ja, ik weet het net. Skiertjuchter Robin Henschens die zei dat er hensmakken wezen zoer. Maar wat we in de verhelling zeggen we dat de hand in het lief ons zit. Ja, ik vind het wel heel strang. Maar Robert Muren had tegen een badskip on. Hij scoort. Dit is zijn 30ste doelpunt voor Cambuur. En daarmee had hij een record in handen. Had hij het meeste tal doelpunten maken dat ooit door een Cambuurspeler in een seizoen maken is. Hier jouwt Muren en ik nog een assist. Hij kopt de bal terug op Racht naar Orad Mangoen. En die wit het lege goal te vinden. De Fokkert is uit zijn goal en Orad Mangoen scoot de bal erin. 4-2. En dan wordt het al met al nog een hele dikke uitslag in het Cambuurstadion. Wat de keeper hier krijgt te ziekje had, ik vreeg het me aan. Hij denkt dat zelfs nou waarschijnlijk ook, want hij is vierste talent, kan er net bij. En Orad Mangoen straft dat aan. De score wordt nog groter omdat Cambuur een paar minuten voor de eind nog een strafschop krijgt. Hier wordt een overtreding Sjoen Troskiertje te Henschens. Op een nijpad en volgens mij net een heel soort. Maar Cambuur pakt het cadeautje voor de tweede keer deze wedstrijd uit. De bal gaat dus op de stip. En Robert Muren met zijn 31ste meidje voor Cambuur. Dat docht hij in dezelfde hoeken als waarin hij de eerste skeert. En het is een jubileumgoal, want hij zet dat record dus nog even wat scherper. 6-2 de voorsprong voor Cambuur, waar hij dat tocht. En mooier, dat wordt het nog, want Ragnar Orad Mangoen, hij maakt het zien treden van deze wedstrijd. Hij kopt de 1-2 binnen en zet daarmee de eindstand op het scorebord. 1-2 efter om de begin van de tweede helft. En uiteindelijk met 1-2 winnen. Het is een mooie midje en dus een record voor Robert Muren. Hij pakt dat af van Harry van der Laan. Die scoorde in 97, 98, 29 keer. Muren zit nu op 31. Ik heb dat gehoord, ja. Mooi, hè? Ja, hoe mooi vind je dat? Want je lijkt me dan ook weer aan de andere kant zo iemand die daar misschien zo nuchter voor is. Die daar niet super veel waarde aan hecht. Nou ja, ik blijf daar wel rustig onder. Maar ik vind dat wel, daar ben ik wel trots op, hoor. Dat mag je wel weten. Dus ja... Weer een klein prijsje zo toch, noemen we dat? Vind ik mooi voor hem dat er het record had. Hè? Want Robert
is een hele nuchtere jongen, maar die weet alles. Ja? Die weet alle records en alles weet er. Hij doet krijgen weet er net, maar hij weet alles. En, maar dat vind ik prachtig voor hem. Hè? Hoe de tweede helft ook even de Karluts, een potsverdikker tot zo ver en niet verder. Ja, dat vind ik mooi. En dat gun ik hem van harte. Alleen hij moet er nog een peermaatje, want we binnen nog net. God, dat waren wij slecht de eerste helft. Ja, hoe het kan weet ik niet. Dan kon je nog de tweede helft 2 achter. En dan gaan we gewoon weer normaal voetballen. Vrije man zoeken, diepgang. En ja, dan maak je er nog 6 in een half uur. Ik vond dus de eerste helft ten eerste Excelsior keurig. Excelsior deed het echt goed, maar ik vond u zelf heel slecht aan de bal. Net scherp. En dan krijgen we het moeilijk. Hè? Dan kerst ik op de kloten krijgen. Bij die 1-2 achterstand mag jij het veld in en dan ben je direct belangrijk. Ik kan me voorstellen dat dat heerlijk is voor jou. Dat je dan die 2-2, die bal panklaar legt voor Robert Muren. Ja, tuurlijk. Dat is, ik denk dat ik hier lang naar op zoek was. Ik ben hier natuurlijk een paar maandjes en het wil tot nu toe nog niet echt lukken. Dan is het ook voor mij wel een bevrijding dat zo'n goal valt. Nou, ik denk dat ik kapte hem goed naar binnen en ik gaf hem met links gewoon heel erg goed voor. En goed, gelukkig kopte hij hem goed binnen. Over 3 weken heb je Graafschap Almere, dus dan gaat er weer iemand punten verspelen. En dus nog 6 wedstrijden te gaan. 9 punten voor met een beter doelsaldo. Dus in principe 3 potjes winnen. Ja, FC Den Bosch, Helmond Sport en dan kom je bij Jong AZ, 23 april. Moeten we die omcirkelen? Nee, je weet, daar ga ik geen antwoord op geven, maar we zien het per wedstrijd. En tot nu toe is dit een fantastisch paasweekend en als de tegenstanders punten gaan spelen, dan wordt het misschien eerder, als we het maar worden. We tellen weer 3 punten bij het totaal op. 76 punten daar stiert Cambuur nou op na 32 wedstrijden. De Graafschap Woen-Eck stiert er 9 punten efter. De wedstrijd van Almere City is staakt vanwege de snieën. Die hebben we dus nog een wedstrijd te goede. Onderin is FC Den Bosch. De hikkensluiter nog altijd. Een 100% score in het Peerske weekend na FC Volendam wordt Excelsior verslaan. Het oortellen gaat verder nog 6 wedstrijden te gaan. En de eerstvolgende is onkomende vreed uit tegen FC Den Bosch. Wij binnen Sneurwer, mijn Cambuur Journaal. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.